Jongens, welkom. Welkom bij een nice stream. Welkom. We gaan een nice serie starten. En dat heet Scribblenauts. Dus we gaan lekker naar... Yes! Hij doet het. Zullen we op start drukken? We gaan op start drukken. Ons verhaal begint met opa Edgar en oma Julie. Je gelooft het misschien niet, maar opa Edgar was vroeger 's werelds grootste avonturier. Daar was oma Julie het niet helemaal mee eens. Zij was namelijk net zo avontuurlijk. Vaak duwde Edgar lianen opzij of opende hij deuren die al eeuwen gesloten waren om daar Julie aan te treffen, genietend van haar lunch. Zo ging het avontuur na avontuur. Tijdens één avontuur versloeg Julie Edgar op weg naar de top van een verdwenen piramide. Maar de schat die ze daar vond was een verlovingsring. Oh. De twee gingen met pensioen om een gezin te stichten en gingen daarmee door tot ze 42 kinderen hadden. Op een dag gaven papa en mama Maxwell en mij 2 geweldige cadeaus. Het eerste was een magische wereldbol waarmee je overal naartoe kon reizen. Het tweede was een heel bijzonder notitieblok. Je kon er een willekeurig woord in opschrijven, dan kwam het plotseling tot leven. Onze ouders waren bang dat we verwende nesten zouden worden, dus stuurden ze ons erop uit om iets over het leven te leren. Die minores In de erbij. stad kwamen we een oude man tegen die zei dat hij honger had. Maxwell maakte iets om aan hem te geven, maar hij haalde een gemene streek uit. De appel was rot. De oude man spuugde het uit zodra hij een hap nam en werd heel erg boos. Hij sprak een of andere toverspreuk uit en noemde ons verwende nesten. En toen verdween hij. Het leek alsof er niets was gebeurd. Maar toen Maxwell verder liep over de weg, kon ik hem niet volgen. De oude man had een vloek over mij uitgesproken en me in steen veranderd. We wisten niet wat we moesten doen. Gelukkig waren we vlak bij de boerderij van onze broer Edwin. Je had moeten zien hoe boos Edwin was. Hij kon niet geloven wat we de oude man hadden aangedaan en zei dat we ons verdiende loon hadden gekregen. Gelukkig voor ons kende Edwin de Starrites. Starrites zijn magische voorwerpen die ontstaan uit het geluk van anderen. Als je genoeg dingen doet om anderen blij te maken, vind je Starrites. Hopelijk kan Maxwell, als hij de kracht van het notitieblok voor goede dingen gebruikt, genoeg Starrites verzamelen om de vloek op te heffen. Maxwell zei, dat is het! Ik ga erop uit om goede dingen te doen voor alle mensen die je kan vinden. Ik ga alle Starrites in de wereld verzamelen en je weer helemaal beter maken, Lily. Waarop Maxwell zijn notitieblok pakte en richting de deur liep. Wauw, dit is mooie story. Yes! We kunnen beginnen. Oh, we willen beginnen. Loop naar de boer. Ik loop naar de boer. Oh, yes. Dichterbij, we gaan. Verdien een Starnight door Edwin met zijn bekroonde varken te helpen. Oh, ik ken 2 Edwins. Lekker, konijn. Lekker. De basis. Oké, jongens, dit is de basis. De basis. Verander de bemodderde big in een beeldschoon varken. Schrijf een voorwerp waarmee je Maxwell het varken kan schoonpoetsen. Jongens, we pakken een... typ iets om het varken schoon te maken. Jongens, wij maken weer een varken bij douchekop. Wacht. Probeer iets anders om het varken schoon te boenen. Spons. Een spons, yes. Yes. Schoonmaken. Jongens, yes! Klik op een vooruitgangbalk om een huidige hint te zien. Klik op Maxwell en verwijder het voorwerp. Oh, verwijderen. Jongens. Sleep dit naar de prullenbak. Waar is de prullenbak dan? Oh, daar.
Dus ik niet eens kan ik dit spel spelen. Het varken ziet er nu goed uit. Gebruik nu een bijvoeglijk naamwoord om het varken groter te maken. Bijvoeglijk naamwoord. Type een bijvoeglijk naamwoord om het varken groter te maken. Yes! Hints worden na verloop van de tijd ontgrendeld. Klik op het betreffend voorwerp om de hint te bekijken. Jongens, ik weet het net meer. Ik weet het echt niet meer. Oké. Ik heb grotere vleugels nodig om te vliegen. Oké, voorwerp maken. Grote vleugels. De magische rugzak bergt voorwerpen op die je later kunt gebruiken. Gooi de vleugels in de rugzak. Wacht op de jury. Sleep deze naar de... Oké. Is dit de jury? Is dit de jury? Yes! Woo! Bla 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 Blah, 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 blah. Aha. Oké. Nice. Dit is... Werden we eerste? Werden we eerste? Yes! We werden eerste, jongens. Dit is goed bezig. Woe! We werden eerste, yeah! Oeh. Oprapen, jongens. Jongens, de basis is voltooid, jongens. We hebben de basis. We hebben hem. Verder. Wat naar de bushalte. Nee, bushalte. Hoofdstad. We gaan naar de hoofdstad, jongens. We gaan naar de hoofdstad. Welkom bij de hoofdstad. Is perfect. Pling. Nee, niks pling. Oké, we gaan shin. We kunnen weer share. Deze wordt het. Ik wil bezig worden gehouden. Ik wil bezig worden gehouden. Hier, een boek. Een boek. Is hij blij? Is hij blij? Is hij nou blij? Wees blij, jongen? Nee. Hoi, je hebt Pierre voor TikTok. Hoi. Ik wil bezig voor gehouden. Wacht, een driewieler. Dit wordt een driewieler. Hier. Wees nou wel blij? Dit blijft maar een driewieler. Ja, wees nou blij bij een driewieler? Wees blij bij een driewieler? Hij is net blij met zijn driewieler. Hij is net blij met zijn... Jongens, wat matten we hem Jan? Jongens, wat matten we hem Jan? Hij is nog steeds... Ik wil bezig worden gehouden. Wat matten we hem Jan? Hij wordt patat. Wees nou blij? Kijk eens patat. Stil het. Hij is ook moe, geef hem een bed. Nee, maar hij wil bezig worden gehouden. Hij wordt bezig. Waar is iemand maar bezig? Een frisbee. Nee. Ja, een mooi feestje. Hier. Yes! Hij is nou blij. Yes! Woe! Een feestje. Yes! Woe! Dat is lukt. Hier. Eenzame kakkerlak. Wacht even. Hier alsjeblieft. Nou ben je net meer eenzaam. Nou ben je net meer eenzaam. Wacht even, ik pak even een net. Ja, succes. We gaan naar Sint Astrid. We gaan hierin. Een bal. Welkom bij Sint Astrid. Nice. Nice. Dit is bal. Jongens. Oh. Wat zei hij? Geef me iets dat ik kan gebruiken om een operatie mee uit te voeren. Alsjeblieft. Yeah! Woe! Help de patiënten die uit het ziekenhuis komen. Yes, jongens. Artsenbezoek. Sowieso. Help de patiënten die naar het Asterisk ziekenhuis worden gebracht. Oké. En de tandarts. Wie nog meer? Dit is... wie moeten we broeken? Roestige robot.
De robot is kapot. Help me om hem weer aan de praat te krijgen. Hoe, een mechanicus? Mechanicus? Heet dat zo? Jas! Hoop ik, denk ik. Hallo, je bent een mechanicus? Doe er iets aan. Zodat het niks aan. Zodat niks zo dat hele... Help me opnieuw te functioneren. Hoe heet dat, jongens? Jongens, hoe heet dat? Hoe heet dat gereedschap? Olie. Je mag gereedschap. Nee, het genootschap. Gereedschap. Gereedschap tang. We gaan een tang gebruiken, jongens. We gaan het... nee, wacht. Verwijderen. Wie houdt dat om hem? Wie maakt robotten? Jongens, wie maakt robotten? Hoe... Jongens, zie ik je even op. Wie maakt robotten? Hoe heet het die meesken? Hoe heet die meesken? Hoe heet die meesken dus robotten van kist? Hoe heet dat? Jongens, please, help. Elektricien, dank je. Hoop ik, elektricien. Yes! Goed zo, dank je. Dit is niet nodig. Goed zo. Wat is dit nou weer? Bruin gebarsten boek. Bibliotheek. Bibliotheek. Jou daar een bibliotheek, Jere. Succes. Het verhaal is niet volledig. Waar is het laatste hoofdstuk? Ja, geen idee. Oh, ik snap het al. We moeten een schrijver hebben. Yes! Dat is hem. En de laatste, hoop ik. En dat wie een reparateur. Reparateur, huppakee. Een monteur. Alsjeblieft. Yes! Huh? Er is een bondgenoot verslagen. Ik stop dan wel. Ik snap het net. Oké, ik ga gewoon even wachten. Ik doe die weer op het lijst. Dit is echt raar. Ik heb echt geen idee. Ik ben echt een sikke beat dit. Ja. Aha. Hey jongens. Helaas. Ja. Wie dit is voor deze keer. Volgende week. Die we wel lekker via mooi random Nautica. Misschien van ouds. Ik zou steeds abonneren op chill. En dan tot de volgende keer jongens. Hey. Doei doei.